Goedenavond, welkom bij Lime at 9 als dagelijks journaal. Vandaag in Lime at 9. IWGDS presenteert derde training in huiselijk geweld. Suriname krijgt geoportal van FAO. Wettelijke basis belangrijk om economie Suriname te diversificeren, zegt Geerling Simons. En 76 doden bij vliegramp in Colombia. Sharon Trading, dakplaten, roldeuren en aluminiumfabriek, gelegen te Oost-West-verbinding nummer 189C. Hier bent u terecht voor al uw dakplaten in alle kleuren en gewenste afmeting. En niet te vergeten, roldeuren in alle formaten en kleuren met of zonder motor, keukenmeubilair, keukenkasten in alle kleuren, stevige schuiframen met diverse soorten glazen, tweedelig, driedelig en vierdelig, schuifdeuren tweedelig, driedelig en vierdelig en in alle gewenste afmetingen en met installatie. Ook hebben wij meubelbuizen voor verkoop. Sharon Trading, dakplaten, roldeuren en aluminiumfabriek. Open van maandag tot vrijdag van 8 uur 's morgens tot 5 uur 's middags en op de zaterdag van 8 uur 's morgens tot half 2 's middags. Adres Oost-West-verbinding nummer 189C en voor alle informatie kunt u bellen met 355 188 of 355 275. Het Instituut voor Women, Gender and Development Studies, IWGDS, is vandaag voor de derde keer gestart met een training in huiselijk geweld. De studenten van de Anton de Kom Universiteit van Suriname zijn de participanten. De training wordt altijd gehouden in de periode 25 november tot 10 december en wel in het kader van 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. Coördinator van het IWGDS, Renuka Bihari, vertelt meer hierover. Het Instituut voor Women, Gender and Development Studies heeft vandaag voor de derde keer de training huiselijk geweld georganiseerd. Mede in samenwerking met UNFPA, de PAHO en het ministerie van Binnenlandse Zaken ook. En deze training organiseren we ieder jaar in het kader van 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. Er is heel veel animo op de universiteit, met name studenten van maatschappijwetenschappen, die graag deze training willen volgen. Het is een training waar huiselijk geweld, wetbestrijding huiselijk geweld, machtsrelaties, genderongelijkheid aan orde komt. En aan het eind van deze training benoemen we altijd ambassadeurs. Dat zijn dus studenten die de training hebben gevolgd en die zich vrijwillig willen inzetten in het promoten van het voorkomen en dus eigenlijk de preventie en bestrijding van huiselijk geweld. Heel veel studenten die de training volgen, hebben huiselijk geweld ook van dichtbij meegemaakt, vertelt Bihari verder. Vaak zien we dus dat de studenten die de training volgen, het is bekend bij ons dat de heleboel studenten uit enthousiasme vrijwillig de training volgen. In het begin was het met name bedoeld voor studenten die van de studierichting rechten afkomstig waren, maar je ziet dus dat steeds meer andere studierichtingen aanmelden. En dan zie je dus een trend dat het vaak studenten zijn die of in hun directe omgeving te maken hebben met huiselijk geweld of zelf ook slachtoffer zijn van huiselijk geweld. Ziet u veranderingen sinds de trainingen zijn gegeven in het gedrag van de studenten en hun omgeving? Praten ze erover? Nou, in het gedrag zal ik niet zozeer zeggen, maar wat we ook doen is dat we bij de introductieweek ook zo'n intro geven over huiselijk geweld. Dat doen de ambassadors. En zij vertellen dan een beetje wat huiselijk geweld is. Wanneer is er sprake van huiselijk geweld? Waar kan je je aanmelden als je geconfronteerd raakt met huiselijk geweld? En je ziet wel dat er veel meer studenten nu een thesisonderwerp kiezen over huiselijk geweld. Hoeveel studenten doen dit jaar mee? We hebben dit jaar 2 trainingen. Het is de eerste keer dat we een advanced training doen. Dat wil zeggen dus dat we een basistraining huiselijk geweld hebben. Daar doen 40 studenten aan mee. En dan hebben we op 13 en 14 december een advanced training. Dat is dus een training die gevolgd mag worden door studenten die de basiscursus hebben gevolgd. En daar doen 60 studenten aan mee. Renuka Bihari van het IWGDS in gesprek met onze nieuwsdienst. Het IWGDS maakt deel uit van de Anton de Kom Universiteit
en houdt zich bezig met gendergerelateerde vraagstukken. Op 6 december bestaat het instituut 10 jaren. Om de economie van Suriname daadwerkelijk te diversificeren, is het van groot belang dat de basiswetten in place moeten zijn. Dat zegt DNA-voorzitter Jennifer Geling-Simons in een interview met onze nieuwsdienst. Ze zegt dat er grote exportmogelijkheden zijn indien de agrosector in de juiste klimaat terechtkomt. Een van de belangrijkste inputs die de agrosector nodig heeft zijn goede wetten, vindt Geling-Simons. Ik gaf een voorbeeld in een programma. Ik zei, kijk, we praten heel veel over wat ik nu ook doe. Ja, we moeten landbouw doen en we moeten export doen. En we moeten ons ondernemerschap stimuleren. Die mensen moeten ondernemen, ze moeten planten, ze moeten exporteren. Ja? Maar u weet zelf dat als de wettelijke basis er niet is voor zulke dingen, ik ga een voorbeeld geven, we hebben nu een wet hier. Die wet gaat over de export van vlees. Je komt dan tot de ontdekking, wanneer die wet bij je komt, vanuit het ministerie, dat mensen vlees produceren. U zal het verhaal van Doxa Club en zo hebben gehoord. Maar dan ga je kijken ernaar en dan kom je tot de ontdekking dat die mensen het vlees niet kunnen exporteren vanwege het ontbreken van bepaalde zaken in Suriname. Wel, in dit voorbeeld wat ik heb gegeven, kan je zien dat wanneer je bepaalde stappen niet neemt, dat je kan babbelen 10 jaar, 20, 30 jaar, het gaat niet gebeuren. Je moet je wetgeving in place hebben, je moet je instituten maken, waardoor buitenlanders je producten ook willen kopen. Waardoor Surinamers ook kunnen gaan produceren. En die dingen zijn vaak niet gedaan. Geling-Simons zegt dat de agrosector in Suriname heel erg verwaarloosd is geworden. We hebben onze agrosector echt verwaarloosd. Toerisme is een beetje opgekomen, want we hebben familie in Holland. Maar er zijn veel meer toeristengebieden mogelijk voor Suriname. Maar ook daar moeten we kijken, hoe zijn onze vliegverbindingen enzovoort. Hoe is onze wetgeving. Als je die dingen niet doet, zal je blijven praten erover. En dat is wat ik zo even bedoelde. Je moet nu, in deze moeilijke tijd, zien wat er moet gebeuren in je eigen leven. En in het leven van het land, dat is de regering, moeten we nu die ommekeer maken. En als we het doen, als we die wetten maken, dan gaan we in de komende jaren zien dat het wel kan keren. Surinamers zijn ook actief. Ze moeten niet gehinderd worden door dingen die niet in orde zijn. Ze moeten zaken kunnen doen. Ik ben wel blij dat ik zie dat voor het eerst ik in het parlement zit, van 20 jaar ben ik al hier, ik zoveel wetten heb gekregen die de agrosector zullen bevorderen. Ik kwam net uit eentje, toen u op me zat te wachten, die het doing business, dus het ondernemersklimaat van Suriname zullen verbeteren. We hebben zeker 3 of 4 hier. Voor het eerst komen die wetten eindelijk naar het parlement. Het parlement helpt ook. Daar waar het misschien langdurig zou zijn voor de regering, nemen we een paar van die wetten over en dienen het ook zelf in. Dus we werken samen met die regering en we zien dat het parlement ook door de versterking van de vorige periode nu in staat is om die wetten ook werkelijk aan te pakken. VHP-voorzitter Chan Sentoki heeft tijdens een structurenvergadering zondag in Nikeri een 60-tal nieuwe jongeren in de partij verwelkomd. De VHP-mediacommissie zegt in een persbericht dat de jongeren gekozen hebben voor de Oranje Partij omdat zij zich ervan bewust zijn dat hun toekomst in gevaar is met de grote buitenlandse leningen van de staat Suriname. De Food and Agriculture Organization heeft de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht mandaat gegeven om een geoportal voor Suriname op te zetten. Het portaal is bedoeld voor bos- en landmonitoring en zal toegang bieden tot landelijke data zoals kaarten, statistieken en documenten. Stefan Playfair vertelt meer hierover. De geoportal staat er nog niet. Het moet nog worden gebouwd, het moet nog worden geconfigureerd en er moeten nog wat kleine security dingen op stand komen voordat hij kan worden deployed voor Suriname. En dus daarom was Damiano hier om ons te trainen en om ons te wijzen wat de beste mogelijke wegen zijn om de geoportal zo kwalitatief als mogelijk te maken voor Suriname. Wat is de competentie? Welke hoedanigheid was hij hier? Wat voor specialist is hij, meneer Diener? Damiano is van huis uit een Java-programmeur. Hij programmeert een aantal applicaties
Maar hij heeft ook gespecificeerd in open source software om daarvan programma's te schrijven. Zelfs werkt hij bij GeoSolutions, dat is een overkoepelende organisatie die de GeoServer kan opzetten voor Suriname. Dus via GeoSolutions en het FAO is Damiano hier dan om Surinaamse stakeholders dan te trainen. Wat is het resultaat geweest? Zijn de mensen getraind? Zijn ze tevreden? Moet er een follow-up? Wat is eigenlijk de output geweest van deze training? Ja. Damiano heeft zelfs gezegd dat de Surinaamse trainees dat ze een van de meest enthousiaste groepen waren die hij heeft gezien. Ze waren heel spontaan en ze waren heel leergierig. En het resultaat daarvan is dat ze op een zekere mate bereid zijn om een geoportal te kunnen opzetten, te kunnen stylen voor. Dus het stylen bedoel ik mooi maken, om het te kunnen zien. Dit is het voor het binnenlands nieuws. Blijft u afgestemd, zometeen de buitenlandse berichten. Straks in Sport Elite Daily Update. Braziliaans voetbalteam neergestort. Mourinho dreigt voor tweede keer in een maand geschorst te worden. De Surinaamse beachvolleyballers 14e op Trinidad. Tot zo. Een man is maandag in Columbus, de hoofdstad van de Amerikaanse staat Ohio, ingereden op voorbijgangers en heeft vervolgens een aantal van hen met een slagermes aangevallen. 11 mensen raakten gewond en moesten naar het ziekenhuis worden gebracht, zo meldde de brandweer. Een persoon is in kritieke toestand opgenomen in het ziekenhuis. De dader is doodgeschoten door een politieagent die ter plaatse was. De agent was volgens Monica Moll, directeur openbare veiligheid van de Ohio State University, pas 2 jaar in dienst. De aanval op de campus was oorspronkelijk op Twitter omschreven door de universiteit als een aanval door een actieve schutter. A student who drove his car into a crowd of pedestrians and then got out and stabbed several people has been identified as Abdul Razak Ali Arten. The incident took place at Ohio State University on Monday morning. 18-year-old Arten was shot dead by police at the scene. And so the suspect drove his vehicle into a group of pedestrians. There were some injuries that resulted from that. The suspect then got out of the vehicle with a knife and began cutting individuals in the area. And the officer engaged the suspect and fired shots and used deadly force to stop the threat. The attack happened as some of the university's 60,000 students were resuming classes following the Thanksgiving holiday. 11 people were injured. They were a mix of academic faculty, maintenance staff and graduate and undergraduate students. Police are investigating whether the incident was a terror attack. Donald Trump zal de overeenkomst met Cuba beëindigen indien de regering in Havana de Cubanen niet meer van de deal laat profiteren. Dat liet de aankomende president van de Verenigde Staten maandag in een tweet weten. Als Cuba niet bereid is zijn bevolking, maar ook de Cubaanse Amerikanen en de Verenigde Staten als land te laten profiteren van de deal, dan stopt Trump het akkoord. De normalisering van de betrekkingen tussen de VS en Cuba is in gang gezet door de regering van de huidige president Barack Obama. On Monday, President-elect Donald Trump threatened in a Twitter post to terminate the U.S. détente with Cuba. This could bring opposition from some Republican lawmakers and corporate leaders who prefer continued engagement with the nation. President Obama began to normalize relations with Cuba in 2014. Since then, the United States has taken many steps to increase commercial travel, commerce, and the flow of information to the island. After Fidel Castro's death Friday, top aides to Trump signaled that the Cuban government has to move toward legislating greater freedoms for its people and giving Americans more in return if it wants to keep warmer ties with the U.S. Zakenman en bananenexporteur Jovenel Moïse heeft in de eerste ronde van de Haitiaanse presidentsverkiezingen de meeste stemmen binnengekregen. Dat blijkt uit de voorlopige uitslagen bekendgemaakt door de kiesraad.
Met 55,67% van alle stemmen krijgt Moïse een meerderheid, wat betekent dat een tweede en beslissende ronde niet nodig is. Haiti zal dan na een jaar van politieke onzekerheid eindelijk een nieuwe president hebben, mits de verliezende kandidaten de uitslagen niet aanvechten. De eerste ronde van de presidentsverkiezingen was een herkansing van de verkiezingen die een jaar geleden werden gehouden. De uitslag werd toen, na talloze klachten over fraude, ongeldig verklaard. President Michel Martelly trad in februari af zonder dat er een opvolger was gekozen. Haiti was sindsdien geleid door interim-president Joquelerme Privé. Provisional results suggest Jovenel Moïse has won the presidential election in Haiti. The political novice has won a majority in the first round, avoiding a second-round runoff, according to the Electoral Council. The 48-year-old also came first in the initial vote in 2015. Together we will change Haiti, he says. Together we can work to allow all Haitians to live better. The results suggest Moïse won 55.67% of the vote in the November the 20th election. 12% of the voting slips were set aside because of irregularities and were not included in the count. The vote was scheduled for October the 9th, but was postponed again after the Category 4 Hurricane Matthew tore through the Caribbean nation. The results follow a week of protests and unrest led by the supporters of the former President Jean-Bertrand Aristide's Famille Lavalas party. De inflatie in Venezuela komt dit jaar uit op ongeveer 720%. Geld is bijna niets meer waard. Winkeliers stellen de bergen bankbiljetten die klanten op de toonbank deponeren niet meer na, maar wegen de stapel papier om de waarde te bepalen. 100 bolivar, het grootste biljet van de nationale munteenheid, heeft een reële waarde van slechts enkele eurocenten. Portemonnees en portefeuilles zijn zinloze gebruiksvoorwerpen geworden en nagenoeg verdwenen uit het stadsbeeld. Bergen bankbiljetten zitten in handtassen en zelfs in rugzakken. Zakkenrollers hebben geen reden van bestaan meer in het socialistische Venezuela. Inflation in Venezuela is the highest in the world, and one of the issues, along with rising crime, that fueled the recent anti-government protests. In January, prices rose more than 3% over the previous month. The annual inflation is 56%. Prices rise almost daily, and there are shortages of many basic food items. Our daily routine is not to go to the gym or the cinema, but to go from one supermarket or shop to another. I go to one and they've got nothing. I go to another and they've got sugar. But there's no cooking oil, no butter, no cereal or flour. There's no this or that. Every Venezuelan is forced to find ways to cope. With the Venezuelan bolivar losing value, the US dollar is where people seek stability. With the official exchange rate paying 6.3 bolivares to the dollar, a vibrant black market has developed, paying much, much more. What we have here is 80,000 Venezuelan bolivares, the local currency, which is worth 1,000 US dollars. There's 1,000 US dollars, that is worth that. 6.3 at the official exchange rate, about 80 at the unofficial black market rate. Carrying large amounts of cash around is just one problem. A dollar shortage has affected imports. These car showrooms are empty. I wanted to talk to the manager, but with nothing to sell, he's not come to work. We just see everything very short term. We don't think about what's going to happen next year. We think about what's going to happen next week or next month. So you don't really think about saving. That's just out of the question. Bien, gracias. The economy in Venezuela is not an abstract concept practiced by men in grey suits. It affects everyone, every day. Even this simple cup of coffee is a challenge. At the official rate, it costs more than $3. At the unofficial black market rate, less than 20 cents. And it costs more this week than it did last. The opposition is calling for an end to the government's policy of state-led growth and currency controls. Government schemes ensure that the poor are fed, while the rich have their own ways to cope. The opposition to President Nicolas Maduro's government
has come mostly from Venezuela's middle classes, their frustration spilling into anger that shows no signs of abating. Daniel Schweimer, Al Jazeera, Caracas. Dit was het voor Lime at 9. Een fijne avond verder. Mijn naam is Aransta Beurner en tot morgen.